Hallo, beste fietsliefhebbers. Ik heb een filmpje nu waarin ik laat zien hoe ik mijn fiets heb bevestigd op mijn rollen. Want de originele bevestiging heb ik verwijderd. Die was eigenlijk niet geschikt voor mijn fiets. Ik wil mijn fiets niet beschadigen, dus ik heb het daar verwijderd. Het was een beetje ook oud. Het is een antiek modelletje. Dus bij deze, een modern systeem om mijn fiets stabiel te houden op de rollen. Mijn antieke rollen, by the way. Ik ga het u laten zien. Een bezemsteel tegen de muur, bevestigd en vastgehouden door deze klem, die origineel door de vorige huurder aan de garage werd vastgemaakt, zodat zijn brommer altijd op slot kon in de garage. En de isolatiebuizen zijn er rond gedaan om stabiliteit ten opzichte van de muur, dat niet beweegt in die klem, zeg maar. Hè. Dus een dunne buis en een dikkere buis voor die vast te steken. Hier kan je al serieus aan trekken en dat beweegt niet. En dan een overig stukje van een fietsenrek. We zetten altijd twee fietsen op het fietsenrek in plaats van drie. En dat, die overige arm hebben we dus verwijderd en die zit nu eigenlijk als klem op mijn fiets. Probeer het een beetje zodanig te filmen. Dus als ik hem hier nu losdraai, dan kan ik de fiets op de baan gebruiken. Ga ik hem vastdraaien, dan sta ik stabiel op de rollen. Voilà, ik hoop dat jullie het interessant vonden. Tot de volgende keer!